Een hele goede morgen en welkom bij deze nieuwe video. We zijn vandaag maandag 6 januari en het leek mij eigenlijk wel leuk om nu een soort van weekvlog te gaan starten. Want ja, ik ben dus momenteel morgen 34 weken zwanger. Dus ik loop echt op het laatste. En momenteel kan ik dus echt vrij weinig. Dus het is niet dat ik uit één dag een hele vlog nog kan maken. Dus leek het mij misschien wel leuk om zo een soort van zwangerschapsweekvlog op te starten voor de laatste weken. En daar ga ik dus vanaf vandaag mee beginnen. Ik heb, we hebben gewoon feestdagen gevierd en we hebben gewoon genoten van het gezelschap. Ondertussen heb ik, zoals jullie al kunnen zien, de kerstboom al opgeruimd terug. Want ja, ik weet natuurlijk niet wanneer ik ga bevallen. En ze bestaat hier in maart nog en dat is natuurlijk niet de bedoeling. Dus ik heb alles al opgeruimd. Ik zit de laatste dagen eigenlijk echt wel een beetje in een soort dipje. Ik heb nu het hele weekend plat gelegen, dus om het zo te zeggen. Ja, mijn voeten waren gisteren echt waar zo dik, echt olifantenvoeten. Ik begin het zelf eigenlijk ook wel een beetje kotsbeu te worden. Vanaf het moment dat ik 32 weken zwanger was, heb ik dus eigenlijk zo een beetje een klap gekregen waardoor ik minder kon. Ik begon meer pijn aan mijn rug te krijgen. Ik begon sneller vermoeid te geraken. Ik had net als in het eerste trimester terug dutjes nodig. En iedereen zegt dan doodleuk van rust dan toch lekker uit. Ga toch lekker liggen. Doe nog een dutje nu het kan. En rust vooral voor je eigen en voor de baby. Maar ja, dat is natuurlijk makkelijker gezegd dan gedaan. Ik ben een echte vriemel. Ik wil heel graag dingen doen en ik kan dan niks. Gelijk Martin heeft nu in het weekend hier wat zitten bijverven en doen. En ze zijn vorige week dus de hangar wezen opruimen. En ik kan gewoon niet gaan helpen. Dat vind ik zo erg. De baby is trouwens net wakker. Ik weet niet of ze nu nog gaat bewegen. Ik vind mijn buik eigenlijk vrijwel hetzelfde. Niet meer zo echt heel veel dikker geworden. Ik denk dat het een eenmalig ommekeertje was. Maar gelijk ik zeg, het enige probleem is of ik ben moe. Of meestal heb ik pijn in mijn rug. Daar begint het bij. Als ik veel doe, krijg ik pijn in mijn rug. Waardoor ik al heel uitgeput ben. Dus ik heb het echt wel heel erg zwaar. Ik sta ook weer helemaal vol met uitslag. Goed, dat was even een klaaguurtje dan. Voor de rest gaat het gewoon hartstikke goed met ons. Met de baby gaat het ook heel goed. Met Martin gaat het goed. We hebben gewoon ontzettend leuke feestdagen gehad. En voor de rest zien we wel deze week. Een hele goede middag. Het is vandaag middag. Het is al 4 uur. Ik ben weer vergeten te vloggen vandaag natuurlijk. Het is vandaag dinsdag 7 januari. Ik ben dus net met mijn moeder even gezellig naar Genk geweest. Dat was eigenlijk wel heel gezellig. Mijn moeder wilde nog grap even de solden kijken. En ik ben even meegegaan. Het wordt wel echt heel erg zwaar. En het was eigenlijk ook niet de bedoeling dat ik zo ver ging lopen. Maar ik heb het toch gedaan. En nu ben ik dus echt KO. Ik heb weer een aantal leuke dingetjes binnengekregen vandaag. Een paar dingen van Ali. En ik heb een aantal leuke dingetjes nog gevonden voor de baby in de solden. Dus dat is ook weer heel erg leuk. Ik heb net mijn buik nog eens ingesmeerd. Hij is echt heel erg dik aan het worden. Jullie staan scheef trouwens. Dus mijn buik is heel erg rond aan het worden. Maar dat is een goed teken. Dat betekent dat de baby het goed doet. Dus ik heb dat even open, want ik heb bio-oil erop en dat trekt niet zo goed in als anders. Dus ik heb 2 setjes voor de baby gekocht. Weer bij de Zara natuurlijk. Dit blouseje. Maar dit lijkt me eerder een 74, valt echt super groot. Dus het is al wel wat groter. Dus dat is eigenlijk al een beetje voor het begin volgende winter. Dus dit blouseje, een truitje meer. En dit broekje heb ik dan gekocht. Daarop. Super leuk. En dan dacht ik hieronder dan nog die Adidasjes wat ik had. Deze was normaal gezien 8,95 en nu 5,99. En deze was normaal 9,95 en nu ook 5,99. Dus. En dan heb ik in maatje 74, dus dat is al 6 tot 9 maanden, dat is eigenlijk ook al begin volgende winter. Deze leuke jeans, maar die kan ook voor in de zomer, want dat is een lichte jeans. Skinny jeansje van 12,95 naar 9,99 nu. En dan heb ik dit blouseje erop met
beertjes. En deze is van €7,95 naar €4,99 gegaan. Het is ook echt een heel tof blouseje. Knoopje opzij. En een zakje hier van onder. Zo, echt zo'n zakje. Dan voor Martin zelf ook nog wat gevonden bij de Zara. Die vindt het altijd wel leuk als ik zo af en toe iets meebreng. Grijs met een vakje, maatje medium. Deze is van €9,95 naar €5,99 gegaan. En dan heb ik nog deze trui, ook grijs. Ik dacht, dan kan hij dat samen combineren. Ook alwijs leuk. En deze is van €29,95 naar €19,95 gegaan. En dan heb ik voor mezelf ook nog een blouseje gekocht. Maar dus ik weet niet of ik het nu al aanpas. Misschien wel. Het is eigenlijk nog wel redelijk lang. Misschien dat ik het nog net aanpas. Maar ja, anders is het voor na mijn zwangerschap. Dit is van Only. Dit is, ja, ik weet niet of jullie dat goed zien op camera. Maar het is echt zo een, ja, mijn open rug. Maar dan hierachter zit dus wel nog zo doorzichtig stof. Op een wijze leuk. Een paar dingetjes in de Action nog gehaald. En dat was het eigenlijk. En dan heb ik ook nog een paar leuke dingetjes van Ali binnen al momenteel. Ik heb de posten voor hierin. Die ga ik er nu in. Dan zal ik ze even laten zien. Heb ik binnen gekregen. Deze had ik al binnen. Echt onwijs leuk. Trouwens, als je op AliExpress posters bestelt, komen die niet op papier. Die komen echt op canvas. Dus dat is echt wel de moeite waard om een ja, paar euro meer uit te geven, om het zo te zeggen. Het is echt wel hele degelijke kwaliteit. Als ik dus al die stickertjes binnen heb, dan kan ik eindelijk de roomtour doen. En dan is echt alles af. Dus jullie zullen nog heel eventjes geduld moeten hebben. Maar die komt er echt wel heel snel aan. Dus als tussendoortje neem ik een handje wortel, dat is ongeveer een handje. En een glas suikervrije vruchtensap. You can't play that cello in een hele goede middag, we zijn vandaag woensdag. Ik ga nu, het is ja, al namiddag zoals jullie kunnen zien, al 2:30. Ik heb voormiddag een beetje gerust. Ik was echt weer stik kapot. Typisch. Maar ik heb mijn energie bijgeladen. En ik wil toch even naar de Ava gaan. Want ik moet nog suikerboontjes maken voor ja, op mijn werk. Dus die wil ik eventjes gaan halen. En even nog een paar dozen wil ik gaan halen bij de Action. Dus dat ga ik nog even doen. Het is trouwens vandaag ook weer heel grauw buiten. Dus ja, dat helpt ook wel niet. En ja, dit is mijn outfit voor vandaag. Gewoon simpel blouseje. Zwarte broek. En Nike's. Ik ben net terug. Ik heb suikerboontjes gevonden. En de potten heb ik ook al af ondertussen. Maar ja, dat kan ik natuurlijk nog niet laten zien. Ik ga nu zo dadelijk even eten koken. Dat is een beetje de planning nog voor vandaag. Een hele goede morgen. We zijn vandaag donderdag 9 januari en vandaag is mijn mama jarig, dus wij gaan haar vanavond verrassen. Ze weet nog helemaal van niks. We gaan vanavond langs gaan. Ze gaat ze super leuk vinden, denk ik. En ik ga dan zelfs even een bloemetje halen en ik moet nog even naar de winkel. Dat moet ik ook nog doen. Ik voel me vandaag eigenlijk best goed. Ik ben net wakker, dus mijn haren zien er nog een beetje vloef uit. Floef, is dat wel een woord eigenlijk? Ja, fluffy. Dus ja, dat kan zijn dat dat nog een beetje fluffy is. Ik heb die nog niet gekamd of niks. Ik ben gisteren denk ik weer ongeveer met half nat haar gaan slapen. Maar goed dan. Hoe ik me voel vandaag eigenlijk best wel goed. Ondanks dat ik eigenlijk nog niet zo heel erg super geslapen heb. Ik vind het moeilijk om mijn draai te vinden in bed en om een goede positie te vinden. Ik kreeg ook heel snel pijn aan mijn rug. Dus dat is wat minder fijn nu. We hadden blijkbaar gisteren het afwasmachine vergeten op te zetten. Ja, dat duurt dan denk ik toch wel een uur of drie dat dat echt klaar is. Dus ik moet nog alle afwas van gisteren in het afwasmachine doen. Maar ja, dat is direct gebeurd. Dus dat ga ik nu even doen. En ja, dan even nog een beetje opruimen. Even met de Dyson stofzuigen. En dan ga ik me klaarmaken om naar de winkel te gaan. Ik moet nog even wat ontbijtdingetjes halen. En ja, natuurlijk een geschenkje voor mijn mama, een bloemetje. En dan gaan we daar vanavond heen. Super gezellig. Ik ben trouwens zo dik dat mijn, ik weet niet of jullie dat kunnen zien, dat mijn blouses te kort zijn. Of beginnen te kort te worden. Dus ik moet iedere keer zo eraan trekken. Maar komt goed, komt goed.
netjes. Yay! En ik ben eigenlijk een hond. Mijn mama stuurt me zo van, ja, zit je zelfs thuis? Ik zeg zo, ja, maar ik moet wel even naar de winkel gaan. En ja, dat was dus onder andere ook om haar bloemen te gaan halen. En toen zeg ik, ja, ik ben thuis, maar ik moet wel even naar de winkel gaan. Oh, zal ik niet gaan doen? Dan zeg, en ik stom keuken zeg, ah ja, is goed. Maar nu kan ik geen bloemen meebrengen. Dat is ook zo stom. Dus ik moet zelfs even als zij weg is terugrijden. Voor bloemen te gaan halen. Anders had ik dan één weg kunnen doen, maar ja. Het is niet anders, maar dat was echt dom van mij. Had ik beter gewoon niet gezegd. We zijn dus net gaan winkelen en ik heb bloemen ook kunnen scoren. Ik heb haar gewoon wijsgemaakt voor haar thuis was. Ze heeft ze zelf uitgekozen, dus we zullen zien wat het geeft. Ik heb ook een taartje meegebracht. Die heb ik hier staan. Deze. En dan ga ik straks, als we daar aankomen, ga ik deze kaarsjes daarop zetten. Dus ik ben echt benieuwd. Ik had dat echt niet verwachten, want ik heb ook gezegd tot morgen. Dus ze gaat dat echt niet verwachten. Dus vanavond maak ik rap ravioli, denk ik. Dan kunnen we ook... Oh, snel weg. Ik wou net zeggen. Kijk hier, madame. Die mag er helemaal niet liggen. Dat is wel voor de baby, hè, Lolly. Daar mag jij niet liggen. Kom, jong. Dat mag niet. Ah, dat doet ze altijd, hè. Ik heb trouwens weer niks gefilmd. Ik ga nu nog even naar de kringloopwinkel. Ik hoop dat ik daar nog iets kan filmen van als ik iets zie. Dat wilde ik eigenlijk al de hele week doen. Al van vorige week nog eens even gaan kijken. Maar ik ben er nog niet toe gekomen. Dus dat ga ik nu nog heel eventjes doen. Oké, ik heb weer wat leuke dingetjes gevonden bij de kringloopwinkel. Ik heb heel even een andere blouse aangedaan. Want die wat ik aan had, die pluizen echt ontzettend hard. Was dan pas een nieuwe. Nog een kwartiertje heeft Maarten ook gedaan met werken. Ik ga even de tv uitzetten. Oh, ligt ze weer, hè? Lolly? Dat mag niet, hè? Allee. Ik denk als de baby er is, dat ze er gewoon gezellig bij gaat liggen. Daar ben ik bijna zeker van. Maarten is trouwens al de hele week aan het dromen over een croque monsieur. Dus ik ga die echt kei gelukkig maken nu. Ik ga een croque monsieur voor die maken. Of hoe dat ze in Nederland zeggen, een tosti. Dinner. Zo lekker dit. Ik heb de taart klaargemaakt. En 3 kaarsjes opgezet. Ja, die allemaal is een beetje veel, denk ik. Oké, we gaan nu vertrekken. Super spannend. Mag dus nog even de bloemen pakken in mijn auto. Daar komt hij. Happy birthday to you. Ik wou de kaarsjes aanmaken, maar ik ga nooit. Ik heb een beetje een smoothie op. Ik heb precies maar een briquet. Ah. In de wei staat een koe. Koe zegt. Happy birthday. Ja. Nee. Oké, hier staat. Happy birthday to you. Ja. Ja. Oh, daarvoor was die blij. En de bloemen. Oh, dank u wel. Gelukkig verjaardag. Dank u, Maarten. Je dacht zeker, hè? Nou, nee. Nee, ik heb hem al geweldig. Schiet wel niet veel meer van over, hè, mama? Schiet niet meer veel van over. Van Maarten ziet er eigenlijk nog het beste uit. Olé. Hey Taika! Nee, ik los dat niet. Olé! Olé! Hihihi! Bonsoir! Wij zijn thuis! Oh, nu eerst opruimen omdat we ons er net zo moeten haasten. We gaan u eten geven. Hey Bailey! Die moet pipi doen, denk ik. Ja, die kan maar eerst eten. Hij gaat eten. Eten!
Een hele goede morgen. We zijn vandaag vrijdag en ik sta dus momenteel klaar om te vertrekken. Want zoals ik gisteren al zei, had ik weer even zin om naar de kringloopwinkel te gaan. Dus dat ga ik vandaag nog even doen. En het is nog voormiddag, het is 11 uur. Dus voormiddag heb ik nog de meeste energie. Dus daarmee dat ik nu heel even daarheen ga. En dan blijf ik namiddag lekker thuis. En ik zag trouwens net dat de vorige kringloopshoplog al meer dan 600 keer bekeken is. Dus misschien dat ik wel weer een shoplog doe daarvan. En ja, ik heb zo het gevoel dat ik vandaag weer dingen ga vinden. Maar ik kan mis zijn, we zullen zien. Hoe ik me vandaag voel, ik voelde me vanmorgen een beetje raar eigenlijk. Eigenlijk een beetje gek. Dus ik had zoiets van, ik ga nergens niet. Toen ben ik naar het toilet geweest en toen voelde ik me eigenlijk al iets beter terug. Terug, ja, gewoon. Dus ik zei eerst, ik ga niet weg, maar ik ga het toch riskeren. Ik ga het toch doen. Ja, het is maar een hassel, dus ik ben zo terug als ik me niet goed voel. Ik ben net terug van de kringloopwinkel. Ik heb wel een paar leuke dingen gevonden. En nu ga ik even lunchen. Ja, ik weet het, wit brood. Ik had niks anders in huis. Dus ik ga dit nu even opeten. En dan ga ik de kringloopshoplog even opnemen, denk ik. Het is pas 2:50, dus ik heb nog tijd. Ondertussen dat ik dit ga opeten, ga ik nog even verder naar mijn serie kijken. Naar You. Ik denk dat ik nog wel even één aflevering kijk. Ik heb nog wel wat tijd. Ik ben nu in het tweede seizoen bezig. Ja, even snel ons copyright. En ik vond hem eerst eigenlijk in het begin een beetje saai. Maar ja, nou, als je echt verder blijft kijken, wordt hij echt wel heel goed. Oh my god, dat breekt gewoon in één keer af. Ik weet niet of jullie dat kunnen zien. Dat zit in mijn camera. Ja, ik krijg nog wel net met een tang eruit. Oh, wat erg. Ik vond het echt een fijn ding. Ik ben momenteel getoucht en thuis. Super leuk als je zo pas gedoucht bent. Ik ga de vlog voor vandaag hier afsluiten. Tot morgen. Een hele goede morgen. We zijn vandaag zaterdag. Ik heb vandaag niet echt heel veel gepland. Ik ga hier thuis eerst een beetje opruimen. Gelijk gewoonlijk weer. Ik ga alle spulletjes opruimen. En dan straks gaan we normaal gezien nog even naar de dierenwinkel. Want ik moet nog een aantal dingetjes halen voor de konijntjes. En we moeten even naar de bank gaan. Dat is ook belangrijk. En wat moesten we nog doen? En we gaan misschien nog voor een diepvriezer kijken. Maar het kan zijn dat we dat of nu doen of volgende week. Want nu zijn het zolden. En ja, we willen toch graag een grotere diepvries bij. We hebben nu zo'n klein tafelmodelletje. Die kan ik wel even laten zien zo. Maar er gaat, ja, die is altijd boomvol. Er gaat bijna niks in. En als ik binnenkort ga kolven, ja, dan heb ik dus waarschijnlijk, als alles goed gaat, veel melk over. En dan wil ik dat heel graag invriezen. Dus daarmee dat we dus echt wel voor een grotere diepvriezer kijken. Het is niet alleen daarom. Het is ook gewoon puur omdat we al langer een grotere diepvriezer willen. Dus ja, nu is het ideale moment met de solden. Dus zoals jullie kunnen zien, het is echt maar een heel kleine diepvriezer. Is boomvol natuurlijk. Gaat bijna niks in. Hoe ik me voel vandaag? Ik voel me vandaag eigenlijk best wel goed. Ik heb eigenlijk goed geslapen. Ik ben vannacht, deze morgen om 5:30 wel op moeten staan om te plassen. Moest ik heel dringend. En ja, we hebben vandaag iets langer geslapen omdat het weekend is. Dus rond 9:30 moest ik weer plassen. Maar de baby was vrolijk aan het trappelen. Dus ik voel me eigenlijk best wel goed vandaag. Het enige waar ik echt last van heb is, ik weet niet of jullie het kunnen zien. Ik heb echt ontzettend kapotte lippen. Daar heb ik eigenlijk al de hele zwangerschap last van. Desondanks dat ik toch wel heel veel babylip smeer. We hebben dus net ontbeten. Dus ik ben nu de tafel een beetje aan het opruimen. En ja, straks dan komt Martens en papa nog even verder doen aan de stroom. Dus dat is ook wel fijn. En ja, dan gaan we straks waarschijnlijk nog even naar de winkel. Schat, rijd niet zo. Oh. Oh.
kijk hoe die gaat, jongen. Ziet dat? Ik kan hier wel niet recht houden, want het is weer gewild veel te veel. Lekker? Ja. Ik hoor hier allemaal staat. Dat is raar, hè? De voorkant kun je, de achterkant kun je instellen dat hij inzoomt en uitzoomt en de voorkant niet. Heerlijk, hij weet van de lezen. Het zit van onder gans kaal. Hier zo. Flagemie. Ja, Bailey ook. Jij ook? Nee, ik heb genoeg, jongen. Weet je wat ik op heb? Hoe lang is het nu geleden dat we gegeten hebben? Oh, ja, toch? 6 uur. Om 3 uur hebben we een IKEA gegeten, voor de rest hebben we niks meer gegeten. Ja, dan hebben we 6 uur geleden gegeten. Gaan we de handjes uitlaten? Oh, dat gaat hier. Ik wist eigenlijk wel niet dat je zoveel verschillende keuzes en diepvries had. Als jij niet gezegd had van we gaan kijken voor een we gaan in de winkel kijken, had ik die gewoon besteld. Allee, als jij er niet waard, hè. Weet je? Ik had dit toch nooit online besteld? Ja, maar ik wist je weet toch niet wat grootte. Je denkt op dingen van, oh ja, dat is... Dat is 280 liter, dat zal wel genoeg zijn. Tot die hier aankomt. Ja, en dan was hij ganz klein geweest. Je ziet wel een beetje, maar niet zo goed. Oh, het is koud vandaag. Kun je die even in je zak steken? Ja. Die zijn wel rood. Zo'n die oranje verlichting. Mm-hmm. Waar zijn ze? Oh. Hier hoor. Oh, had ik maar een sjaal aan gedaan. Maar ja, goed, we hebben eentje gevonden. Waar zijn de honden? Oh, Bailey is weer aan het kakken daarachter. Ja, een boot daar. Een hele goede middag. Wij hebben vandaag thuis een beetje gewerkt. Zo hebben we samen de bunnies schoongemaakt. En de hamstertjes zijn helemaal schoon, dus dat is heel fijn. En zo dadelijk gaan we nog even op bezoek bij Martens en opa. Dus dat is ook leuk. Juist, de visjes moeten we nog doen en ik moet Pip nog schoonmaken. Maar ja, dat kan ik morgen nog doen. Wij zijn aan en gewassen. En ik ga kijken als ik nu nog in mijn ugs kan. Martin zal even de auto klaarzetten. Oeps. Ik hoop echt dat ik daar nog in kan. Ik hoop het echt. Trouwens, als je zwanger bent, ik raad u echt aan om een schoenlepel te kopen. Dat is echt mijn lifesaver, anders krijg ik echt geen schoenen meer aan. Ik kan bijna niet meer pukken. Ik heb echt dikke voeten momenteel, dus... Ja, mijn. Deze nog. Tada! Wij gaan nu naar Martens en mama en zij heeft een kinderbedje gekocht, dus we gaan dat even naar daar brengen, want er staan nog hier bij Mart op het werk. En daarna gaan wij naar Martens en opa op bezoek. Dus ja, we hebben wel een fijn avondje vandaag. En we mogen daar ook nog blijven eten bij Martens en mama, dus dat is wel heel fijn. Allee, wij zijn mama en zijn papa, anders denkt iedereen dat hij alleen een mama heeft. Ik kan trouwens sinds kort mijn trouwringen en mijn verlovingsringen niet meer aan. Ik denk dat ik ze net op tijd uitgedaan had, want anders hadden ze moeten overknippen ofzo. Dus
Dat is wel een sjoske. Ik was trouwens net een vlog aan het monteren en toen zag ik dus dat ik hem niet afgesloten had. Dus dat ga ik nu doen. Vond jij deze week vlog leuk? Geef dan zeker een dikke blauwe duim omhoog. Vergeet zeker niet op de knop abonneren te drukken. Zo blijf je op de hoogte van al mijn nieuwe filmpjes. En dan zie ik jullie volgende week weer terug met een nieuwe weekvlog. Bye!